video ga ik jullie de quick walk leren. We beginnen zoals gewoonlijk altijd met rechts. Je hebt je voeten bij elkaar. Dan draai je rechter teen op de vloer en je hak omhoog. Dus een geflexte voet. Dan spring je op beide benen. Je leunt, dus je gewicht is op je rechterbeen en je linkerteen komt tegen de vloer aan. Dan draai je je linkervoet open met je hak tegen de vloer aan en je teen omhoog, dus een geflexte voet. Ook je hak draait een beetje mee, dus je rechterhak. Zo. En dan spring je weer op beide benen en je gewicht staat op je linkerbeen. Je rechterteen tikt weer de vloer aan. Dan ga je weer naar de rechterkant. Je draait je rechterbeen open met je hak tegen de vloer en je teen omhoog. Ook hierbij schuif je je hak dezelfde kant op. Dan val je weer op beide benen. Je gewicht staat op je rechterbeen. Je linker teen. Tik de vloer aan. Dan draai je weer open met je hak tegen de vloer. Teen omhoog. En dan spring je weer. Je laat jezelf als het ware vallen. Op beide benen. Je gewicht staat op je linkerbeen. Je rechter. Tik de vloer aan. Gaan we even iets sneller doen. Ook deze is best wel lastig voor je motoriek. Dus het duurt een poosje voordat die echt in je systeem gaat zitten. Maar het is hetzelfde als bij de shuffle. Heel vaak doen en op een gegeven moment kun je hem gewoon. Dus, gesloten benen. We beginnen met rechts. Je opent. Hak op de vloer. En valt. Linkerteen op de vloer. Dan draai je linkervoet open met je hak op de grond en je valt. Rechter teen is op de vloer. Gaan we iets sneller doen. Gaan we nog één keer helemaal doen zoals je moet. Doe hem vanaf de voorkant. Let erop dat hij een spiegelbeeld is. Je begint met gesloten benen. Rechter hak op de vloer. Je springt op beide benen. Je gewicht is op je rechtervoet. Je linkerteen komt tegen de vloer aan. Je draait open. Je rechter, of je linker hak komt op de vloer. En valt weer op beide benen. Je gewicht is echt op je linkerbeen. En je rechterteen is op de vloer. Ietsje sneller doen we nu. Gaan we even op muziek doen. Vijf, zes, zeven, acht. Vijf, zes, zeven, acht. Wees niet bang als je niet helemaal